dat de PG-drager van dit jaar wordt toegesproken door de PG-drager van vorig jaar. Dat wordt een spannend spannend en ik waardeer het ten zeerste dat je vanavond voor dit heel vrij hebt gehouden. Want ja, je houdt natuurlijk ook een cashje. Ja, dat ga ik nog even neer. Fantastisch dat je dat wil doen. En ik ook graag de opmars voor Spik en Span. Dat was prima gewerkt, dankjewel. Ik zeg goedenavond jullie! Zo, haha, Ronald, Even en vriendin hoe geleden. We kregen de vraag of er hier gaat, speciaal voor dich, hier gaat kosten inspreken. En ja, de wedstrijd een beetje haat en eten is in het artiestenwereldje. Dus als we de kans krijgen om die gebieden te eten, dan zijn we natuurlijk hier ter plaatse, dames en heren. Herverdeeld. En Ronald had me ook gedacht, omdat... gewoon dat zwaar doen, dat ben ik toch gewend. We hebben gedacht omdat in 4 blokjes te doen, we hebben 4 gedachten overleg hebben we weer op papier gezet. En die willen we graag afsluiten, zo is de Jozus, met een klein liedje wat we dan ook aan dit willen opdragen. De eerste gedachte wat we hebben is de eerste ontmoeting. Ik weet niet of ze wensen wanneer we dit voor de eerste keer gezien hebben. Jo, met dat wel. Jo, met dat wel. En dat is 21 februari 2009. En dat was namelijk weer voor de eerste keer moest je met de zoekmoed zingen. En dat was toen op de markt in Venlo. En toen hoorde Geert Wilders. De 3 mannen schrijven met de witte slipjas aan en de witte sjaals. En dat was Mischmas. En dat hebben we niet voor de eerste keer doen. Ja, en toen we dat bedachten en we zochten dit voor de eerste keer, toen moesten we direct aan het volgende liedje denken. Du hast ne Kopf wie ein Klo, Kopf wie ein Klo, noch Herz. Du hast ne Kopf wie ein Klo, Kopf wie ein Klo, das steht nicht und du musst nicht sagen, hallo. Wenn ich nur einmal mitgekommen, du hast ne Kopf wie ein Klo, Kopf wie ein Klo, de boel moesten niks aan doen. 2009. Het tweede stukje wat we over dit willen zeggen is het geheim van Ronald Klaas. En dat weet je allemaal, als je zo juist snapt nemens dat het tussen 2009 en 2024 altijd uitziet over 35 jaar is. Dat snap je een hoort, dat snap je. Maar dan zijn er al die van, ja, ik ben IT'er, ik hoef niet te werken. En ik ging naar Amazon en ik deed het als koffie en ik hou het terug. Maar dat is het niet, dat is het niet alleen. Wat je leert, dames en heren, is dat hij als allereerste het programma geschreven heeft. En dat doet het volgende. Smaken starten de computer op, zetten hem aan. En dan zet er rimpelverwijderaar aan. Druk op enter. En zo ziet hij eigenlijk al 34 jaar hetzelfde doet. Voordat we brengen het zo knap, dat steekt dat zo verder is. Ik zou stoppen met werken. Ik zou gewoon dat softwareprogramma verkopen. Dat het geval meer aan met verleden. Dus weer wordt het gepast. Maar als tweede liedje te kiezen. Du kannst nicht immer sitzen. Du kannst nicht immer sitzen sein, Ronald, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Aber wirst du 60 sein, dann bin ich noch bei dir. Denn du bist immer ein Lied von mir. Nu kan ik immer zitten zijn. Zo. Een derde gedachte wat we opgeschreven hebben, ik ben er blij op blij. Oh ja, muzikaal talent.
En we hebben het al allemaal gehoord, hè, volgens mij al sinds 2006 of nog eerder beetje door het LVK. Allerlei dirigentschappen, allerlei bands, noem het verder alweer op een buur. Maar weer hebben we nog het speciaals gevonden, als nu van Zusteren. Want dames en heren, in Zusteren hebben ze nog een duo. En die noemen zich Ohne Bezij. Ik weet niet of je daar ooit van gehoord hebt. Ik hoop het niet terug. Maar het is echt het slechtste duo wat ze ooit in Limburg gezien hebben. En daar zitten ze ook nog kwets op. En dames en heren, we kregen vorig jaar de laatste nieuwe hit van Ohne Bezij. En dat wordt een cover op het liedje Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En dan kregen we de WAF, dat besluit, dat kregen we bij. En er stond onder studio Ronald Klaassen. Dus Ronald, de was gewoon de zorgzie voor de slechtste vastelandsmuziek in ganz Limburg. We hadden even gedacht of we dat beetje hier moesten zingen. Maar de eerste regel voor het refrein is... dat weet ik nog niet eens, zo zwak wordt. Du hoefst niet te liegen, gewoon lekker spier. Dus we hebben besloten dat ze dat op zo'n chique avond niet gaan smaken, dus hij sloeg Ronald, en als laatste blokje hebben we gekozen voor de titel Vreugd. Want gewoon, de wedstrijd dat je heet, als artiesten komt ze binnen, dan hangen die gewoon weg. Maar toch heeft ze niet altijd de luchtje voor ons over. Het is altijd gezellig. En daarvoor willen we weer afsluiten met een liedje. En ik zit daarachter, dan staat ik Guusjo, dat was wel niet chic. Dat geeft over vriendschap, over dich, over ons. En het feit dat geld heel belangrijk is. Maar Ronald, we hebben ook met die leeftijd weer rekening gehouden. Dus de tekst is la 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 la. Dus dames en heren, uw aandacht. Snap ik daarvoor om in de nekken? Zo zal ik niet gehoord hebben, snap ik om in de nekken. En zoek dan net op een liedje. Vreugd, daarover. Links, rechts, dit is een lichte vriendschap. Rechts vast nog wel, wie die ons is geweest. Stel dit alles, dan houdt het niet zwaar. Dat is onze vriendschap, je suis heureux. Rechts, links. Zo'n vriendschap, dat is het uniek zonderland. Die mensen niet hopen, maar hebben geen geld. Dus maak dich niet druk, die ons met geen kwaad. We zijn vriend en vriendinnen, de gold kan berold. Want we drinken iedereen en we lachen iedereen. We zingen iedereen en we janken iedereen. We doen alles samen. Als ze eventjes kijken, la la la. Ja, dat is mooi vrienden zingen. Zing maar met, zing maar gewoon. Ja, la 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 la.
kreeg hem nog. En de mensen meneer, dat wensen. Ja, want weer hebben we namelijk volgend seizoen, dat is nog steeds in 2024, dan hebben we een jubileumzetting. En we zijn namelijk 6 keer 11 jaar volgend seizoen. En ook Spikkenspan, ze zullen dan optreden op onze jubileumzetting. En dan krijg je voor het publiek onze jaarorgel. Ja, ik zeg het toch, maar voor iedereen denkt van ja, wat is dit dan nu?